Waarom voel ik me hier zo thuis? Ik denk toch wel omdat de bergen mij de rust geven. In onze serie In de Bergen op zoek naar gaan we op pad met Nederlandse locals die in verschillende regio's van Zwitserland wonen. Ze laten ons hun persoonlijke highlights zien en vertellen waarom ze zo dol zijn op de herfst. Deze keer zijn we bij Esther die in Engelberg woont in de regio Luzern-Vierwoudstedermeer. Wat ik zo fijn vind aan de regio Luzern-Vierwoudstedermeer. Het is bergen en stad dicht bij elkaar. En ik hou heel erg van water, dus ik heb ook heel snel toegang tot water. En dan de stad Luzern, als ik daar even meer energie uit wil halen, ga ik even hier naartoe. Ik vind de herfst in Zwitserland prachtig, omdat het is super kleurrijk en zo prachtig. Mensen onderschatten dat. Een andere hele bijzondere plek hier in de Vierwoudstedermeer regio vind ik Pilatus. Ja, je ziet hem hier achter mij, een hele grote, imposante berg. En daar heb je echt de prachtigste uitzichten over de Vierwoudstedermeer. Pilatus wordt eigenlijk ook wel gezien als de huisberg van Luzern. Hij is super imposant, super groot. En je bent er eigenlijk heel snel met de gondel of het treintje. De zonsondergang op de berg is gewoon elke keer weer, als ik het zie, gewoon onwijs bijzonder. De kleuren die veranderen, misschien zijn er wat wolkjes aan de lucht en gewoon de tijd die je dan daar neemt om de zon onder te zien gaan en eigenlijk de dag af te sluiten is wel elke keer weer speciaal. Ja, dat is echt een moment wat je moet meemaken bovenop een berg. Ja. De mooiste plek waar je eigenlijk de zon kan zien opkomen op Pilatus is op de Ezel. Vanuit daar heb je eigenlijk het beste uitzicht op de Vierwoudstedermeer. Het is gewoon prachtig. Ja. Een mooie wandeling op de Pilatus. Ja, als je bovenaan komt kan je eigenlijk doorlopen naar de Tomlishorn. Je loopt langs de bergwand, loop je naar een heel mooi uitzicht naar beneden op het dal. Als je de wandeling naar Tomlishorn gaat doen, is dat de kans dat je steenbokken gaat zien ook best wel groot is. Ze zijn heel groot en heel dichtbij ook heel vaak. En ik denk dat dat wel een extraatje is als je deze wandeling gaat doen. Ja. Bij het middenstation kan je ook echt lekker barbecuen. Kan je zelf de dingen die je op de barbecue wil doen kopen bij de kiosk. Die neem je dan mee en dan kan je lekker aan de slag. En daar heb je een dragon glider of een soort van zipline die je dan naar beneden kan nemen. Ik denk, ja, met je familie kan je daar ook wel echt heel erg goed terecht met wat jongere kinderen. Als ik even lekker naar buiten wil, maar niet te ver, vind ik het heel fijn om een luchtje te scheppen, een kleine wandeling door het dorp te gaan doen. Vaak kom je altijd wel bekenden tegen. En wat ik heel gezellig vind is om naar de Roastery in Engelberg te gaan, de lokale koffieroosterij, en daar een bakje koffie te nemen. Daar of mee te nemen onderweg. Voor lekker iets te eten of lekker iets te drinken ga ik graag naar de Ski Lodge. In een grote tuin met de mooie bergenuitzichten om je heen en altijd een hele fijne sfeer. Mijn favoriete plekje in Engelberg om te wandelen, Vurenalp toch wel. Ik vind dat het net een ander soort Engelberg is.
Als je deze wandeling gaat lopen, kan je bij de Vurenal boven in het restaurant een rugzak ophalen met allerlei lokale producten erin die je mee kan nemen tijdens je wandeling. En een mooi plekje kan vinden om lekkere pauze in te lassen en lekker te gaan eten en te genieten van mooie uitzichten daar. Je gaat langs de koeien, langs de Alpkezerijen, waar je lekker de Zwitserse kaas kan proeven. En direct daar is ook een gondel die je naar beneden kan nemen, wat deel uitmaakt van de kleine boerengondels in het gehele Engelbergdal. Er is een telefoon, die pak je op, zeg je, yo, ik wil met de gondel naar beneden. En dan geef je contant geld, is belangrijk, aan de persoon die dan de gondel op dat moment bestuurt. Ik vind Luzern echt een prachtige stad, omdat het heel erg sprookjesachtig is. En het heeft oude gebouwen, is echt Zwitsers authentiek. Met de mooie bruggen en het water. En dat maakt het wel speciaal. Als ik in Luzern ben, ga ik graag een drankje doen in het nieuwe gedeelte van Luzern. Dat is altijd super gezellig. En dan zit je lekker daar op het terrasje. In de herfst kan je eigenlijk bijna alle activiteiten doen die je in de zomer ook kan doen. Dus het is net iets rustiger. Juist doordat het iets koeler is het ook fijner om deze activiteiten te ondernemen. Dus de herfst is echt super toegankelijk nog. De lucht ziet er ook gewoon anders uit. De hemel is kraakhelder en de bergen komen echt zo naar je toe omdat de zon anders schijnt. En het is gewoon pracht en praal.